we balio di tapu today woko. Tonight day voor februari. 18 februari 2020. Ja, me hopa la sane go boom anga you. Anga una se dice, ai go saaf safi. We mag klagen. We maken mooi die dus eigenlijk aardig de maar beotaki. Op de eerste plaats even zien. Nou, op de eerste plaats biedt u verontschuldiging. Omdat het programma voor SD leuk voor beplaatsing aan TV tire. Omdat u jangan picking technisch sani de mooie de mahio connecten. En waarschijnlijk kan je later tapade dan je kiesja uitzenden de alsnog aan TV. Maar jammer genoeg, leuk voor bij Potjengi el voor jou te de manting. Ik heb een planning dit aki el voor jou kind aki herhalen aan TV. Dus dat ja leuk omdat we een beetje technisch zijn. Maar je maakt een mooie te voor lossing op en dat de man potie naar programma alsnog tapuna beeldbuis. En dan tideus doyabaka voor een aantal zaken. Sang EP. Aina konde. De actualiteiten. En natuurlijk ook toe voor bespreek ala de sande. En ayu. Ja denk ik. Nee, minabi. Oké. Ja. Dus we behandelen alle de sanjanga. Mi abi een gesprek ook tussen mim daigi. Sang mi do anga Wendel Asadang na parlementariër gi na politieke partij NDP. En among de Anya district Brokopondo. Dus dan mi daar gesprek digi. Wat mi takanga Wendel? Aba na huidige situatie. Zeker na een centrale bank. Van een situatie die ko over aan NDP. Van eng is je persoonlijk. En natuurlijk, hoe zou dat je bij jou Gwenti? Zeker de afgelopen tijden. De bepaalde noemenswaardige ontwikkeling die Anya konde. Dan Ibeshi. Dat je de man beleg. Kadermeeting. Maar tot nog toe. Unoshi kadermeeting voor de man. Dus dat is actie Wendel. Zij de meke. Teken no NDP no beleg wan kadermeeting. Aba zo'n belangrijke ontwikkeling. Kijk go aba na crisis. Wanneer man be informeer deze man. De man oli kadermeeting over die voorzitter bem Gwa Krijgsraad. De man oli kader meeting de man be bali oli. Maar no de man oli kader meeting. Tralala. Maar hij assisteert via. Oké. Dus dan later me meke je Wendel Asadang. En natuurlijk dan ook je opinie. Aba apisitolide ook toe. Oké. Dankjewel, Barana technische, maar ja. En ik heb hem tegen maar de bezigheid Luko Apistoli voor TV. Dat alsnog een kiesja programma is dit op TV. Ja. Oké, goed. Even een Sunday, Iwan reageert, dat mag. Het programma is qua jou, ibi monde teke veda. Wa jou bakanna. Teke to you wedea. En dan,
Even je aan reageer, dan ik kan doen dat dit op 8925148. 8925148, dat jou af de nummer. En aan dat nummer naar 8788547. 8788547. Ja, dat kan begin zo. Later me gaan een gesprek aan Massa Wendel Asadang. Maar een protestdemonstratie voor SD, Oekijeng, ja, SD Utakia Azoka Taki. Wat ons betreft, dat inderdaad, ik geef er een aan, dat in nou duidelijk signaal, Gina regering, sang de sama die ervaar, of tenminste, maar dat is maar je ervaart, de sama die abina ruimte tapa moment voor bekong uit, abina ruimte voor besoi den sevi, bika is de wa mai taki bagili, ik ervaarde dan alibi Quincy mi tumam no be ja plain SD, mi no be man go, isabi, en dan man Dagi mi taki o meta man de di no be go, maar u breedja aan de sma die go. Isabi dus dat je wat duidelijk ziet naar Emily Doro. Pebe go. Sambe ja nyunkobe. Oh, dit ik de gebouwen in gebruik. Sam pedesa maar jullie de Joshua hadden sande. Nou, dat is wat ik maar met een speciaal peso per maar voor gaan per maar voor holy cookie. Tegen moet je aan die kitchen naar per eigenaar. Oh, je bedoelt aan beheerder. Oh, oké. En dat je kwam niet gongo sabot. Dat kan niet gongo. Oké, goed. Dat je dat die ook toe. Maar dat is na Gitama, hè, Emil? Oké, goed zo. Dan ben ik ook gewoon van ja, want jullie leiden die af, ja, zo. Is dat maar door? Maybe one year na, maar even pyama be goto. En dat ik me wan sabi man toli, maar me bedoel man be gwa start dan. Me ye na masa man chai kwai ni seto. E mi la ganga manenge, apya wanya igo. Isabi. Ai. Dus dan de man go de man holiday protest. En is dem tagi taki inom meke zeker you eke foluku. Inom meke no wan ki sama ko weli ede. Inom meke no wan sama ko lazy de les for. De man die is de actie de sevi taki. Sai de meke ala you je vrouw me kwa stati. Dan die zi voor die wampi initiatiefnemer oppo dat direct je vrouw fika siko e go sani e go protester den ai holi reken yang ade picking dus dan me anxi sevi efu de mande e paki sei taki asevi je vrouw de ne mu pai ayu osu fu tubarki euro de mai fege de taki na asevi je vrouw de abia baby die moet go bij een baby papa voor bijna 80, 90 SRD of een baby melk, beter gezegd. De mij vegen dat taki na 7 je vrouw de taki awata die amu bij een baby van meke papa taki awata op prijs. Maar na de mij vegen taki de vrouw no moet go. Daar zijn de dan akang. Dus daarom ik me bali me waarschuwen taki. Inome aliki de man te de man ja den de boel libi tabu. Of de mij verdedigen gewoon naar regering klakkeloos. Ik kip zonder kop. Dat de mama taki de sani. Maar you know mu aliki den. En te de man wani koso yi taki ye na so manja bi. Na de ma de go feti. Nee.
Asama jabi a deuren fe go on ale cheke vam taigi fama taigi mesde. Anala sama bi au kasi. Ma ala sama a pina imiti. E ke fa duengi di ujai ni ai no ma fede wang euro buy of $1 buy of kade ibe spar wan piki money fide taki yo buy wan wagi fa ali da opoya. No te go i abia SRD na abia dala. A kursi de mai kai gi be na wan kursu ting SRD. Na guduma uwa imiti. Dus da yabi sama, ade cheke famia taki na radio ya. Yabi ta sama, jefi a situasi. Ma arai apoi taki, arai deuren futaki. Aso yabi verschillende sama. Dus ik van sama di golden de sama yabi adekati fugo tampu de di meke mo iti fugode. Ma umeta sama di doman. En yabi de sama de van nodu fu meke a regering je ook toe taki sama jenya konde di no tampu baka beleid sama jenya konde di no de anga pakisei di de pakisei pede chaya konde go. Dus dan you know me meke de man taki sani di egi uboko siking bika ibi sandi de mai taki na fu gi uboko siking fu you know mu abi bibi I need de taalleiders die de. Daarom meke ibi yoi mu yere mai taki ai dan efbouw dan mopo das maugo. Favus maugo. De taalleiders de to meke de go dat de man soi sa jabi ook toe. Meke de man go dat de man dai ook toe pete de man poi dai. Die vene bede Uwe aksi taki die vene ook mopo smauko. Die vene mopo bauta goto. En ama doen san jamu do en usita ki ama no poya mana abia baka fucha ya konde da ama mu schrijf baka da ama komoto gita man ta leiders de dus de sotu sande na fugi u boko siki daro meke inome aliki de mate de mai taki de sani na fugi u boko siki gewoon ibi samaya so abien pisi ja poi do san dat mi leg je uit kaba dus dat de man no mu ekon holy you for eke ta asama no dedi manda ya konde ya dan you no mag staak dan je vrouw no mag staak dan a politieke partijen dan desama die go na plein de na omen organisaties 180 bedrijven aan omen politieke partijen we kan met taigi wansani ala de kader meeting aan de so do meeting die NDP hold die de die passa ala de san die de do na alla pesi de lon tu sepi sama te do abia president be conservi di reta ki de go teke na alla district de simpa poti bus alla de kader meeting fu de di de balita ki na kader meeting na alla district de sepi sama kader na nga kader pikinen yo kan ya po stem sepi de sepi de che nga bus dus maar if de man wan holiday sepi voor de gek dat mag wan no akogea wan soort massa strijd demande. Bika de mai balita ki 24 da osi sama chai mo masa kwa stati. Ana dati belangrijk, want mita ke regering abi omo bete efu de man be man consolidate delek. Abi omo bete e ke fa be jape di de man kon anga motie a nationale assemblee. Ni a coalitie be tampu e ke wa mata ki no sang masa hoef dra chaya no we ondersteun dat ya masa ka woko. Dat we mo bete mueke je vernita ga konde je polia konde maar dan nog je wani sepi sama nga bus chai kon fusoi massa. U hem tagi kaba a day voor 25 mei na uur van de waarheid. I begrijpt? Dus de mai taki de sani no go fi boko siki bika efu abob be mu set poti bus fu sepi sama efu feya pay be mu poti bus fu sepi sama efu percaya luhur be mu poti bus fu sepi sama da mi sapta ki plein bos mara dus meke no mano ko gi u boko siki anga de lau sandi de mai taki de mai holiday kader meeting na ala pesi de mai poti bus ala pesi de mai simpa poti bus fu sama mu kong. Mitagi kaba o kona kader meeting toli fu de man. Wan no di you do fu de holy kader meeting informeer de kaders fu de no poi. De be oli constante holy kader meeting. Maar no holy kader meeting gire ma informatie sa pasa centrale bank. De ma holy
Luko met jou de verder, die atoli de boss ID de ma fesi. Na president se vi betaki taki, de mai doen, maar san je boss in de ma fesi. We waarschijnlijk na atoli ja betaki, ja boss ID de fesi kaba. Isi, da protest demonstratie fu SID, met tagi taki voluku fu sanang, isoi wan finga, en mie go so fara fu taki, en I go aba regere a uwang, ma ibi regeren di okong, tereno chai bung, na precies so aini eenheid, umu hopo tampu, fu soi den taki akone na I go bung. Omdat nou sefje ke voluku awe, pot you sefje wan vanaf in die fasi, meke den leiders en ya kone e luku wang a wan bepaalde ein. Omdat je luku tapu social media. Mia wan man, si me reageer al te vaak a social media, maar me lazy, me luku desan. Omdat fai denk you tang en ya kone ya. Ne meke de leiders e teke wa loopje angau. Ne meke de leiders e teke u e fingi e fanga. Omdat je sitaki a serieuze situatie, a serieuze sanditawa eteke fu du, ai ni belang fu akonde, ai ni belang fu a nazi, dat amai eteke emeke kik. Eteke emeke grap. En na precies na peden leiders e wanyu. Anada de staki wa serieuze ai ni sa wani du. Bika leje ke fami tengi taka skivi ai nya theorie taki, a machti de na volk, maar geloof me, in de praktijk a swade toe, even afvolk op een eenheid voor doen aan bepaalde sani. Dat een president of een politieke leider al abi voor holy rekening. Geloof me al abi voor holy rekening. Maar if we moment te wasan een man teke wasan voor doe een oproep voor taki make jou doe wasan. Bika van de man doe oproep de. Alamai taki toch, alamang. We see igwa Sunny Point, we see igwa Maretreto, we see igwa Rainfield. De mai taki fa de Sandi, de mai taki fa kone fasi, fa kone na idai. Dat sai de meke uno mango wone ke sana mataki, meke u soi wan signal, meke u taigi regeerders taki, papao, une daya kone bung. Dat we go masal we leg akonde lamia, asan dat mi betake fosi de mai akon a des platia. Mi betake a shokato. Fi wan me go daya a fragment de gi. Mi no sa precies soort de abe de mo. Taki dat you moet do. Dan I go aba mi de een sanga abop of mi de een sanga bep of mi de een sanga NDP. Daar gaat het niet over. I go erover taki. Uma soy politieke leiders en ya konde ya taki. Ino moet teken wan loopje anga volk fusanang. Maar if u de a social media I boko seve ke fa biervliet anga de mafia teke initiatief is de dat je zit aan mij studio skivi. Ai, oké, protest sa bauta gwe. Prijs saka. Na you des skivi asande im luku isefi bung. Im luku isefi bung. Taki you know de serieus en you onder andere na de smaje meke den politieke leiders zitten kwa loopje anga volk. Anak de man ook gwa betaki di yo gode da prijs saka. Maar tenminste tja volk op het aanpeke waman. Da you eke regeerder. U lobby machti toch, libi sama. Ik vou dia, u lobby machti. Dat is de aan de macht. Is het dat je volk no lobby asan die je doet. A volk kom op het tampu, kwa in die beweging. Dat geloof me, mi wansi even nou daar na paliboto. Dat tusan nou fikato. Je daar na paliboto of je saka. Maar dat je cho op het aanpeke waman. Maar dat je ziet dat je sana man. U lobby u kik. Weet je kik. U lobby kik toch. En dat pena juiste moment sading leiders zitten gewoon loopje gewoon aan jou. Maar dat doe lobby kik. A kik we boko. De serieuzus aan de voodoo. Dat unai op het aanpeke waman voodoo asan. As I go aba NDP. Mi ja NDP of mi ja NDP. En I go aba mi ja do of mi ja do. Maar konen I go to koude elk. En I go toch man. En zo ik geld die ibi regering jo wani kosido. Dan maakt het niet uit of na VAP o kosido of usama o kosido. Maar ik voel de man ay chai verbeteren ko anya sistema. Ik voel de man studo na de man de gamonje rijde deki wagi gewoon. Dat inderdaad op het ampu dat go stati. Go soy de mataku no de eens want a macht die er nog steeds na volk ik vaas kivi toch. Maar dat moeten we in de praktijk brengen.
Maar even we op het tabu dat egi sana maar die moet ondersteunen. Egi sana maar je via chocho de sevi nee de la fu ha. Eskivi zijn ja Facebook. Dat ik denk dat je a politieki man na isi de luku de sande. Ja toch? Ale check man die go tampa anga radio anga ventilator is de a plane de. O taki. U moet stop protesteren en denken productie. Maar fire produceer. Fire produceer. Even overheid. Nee faciliteer productie. Tegen me fire produceer. Leg mij uit hoe je dat gaat doen. In omgos doen dat ben natuurlijk niet vrij voor protest of de presidentie of samasede. Je mag. Maar leg uit nog wat aan bord zomaar. Want dat 10 jaar die de man aan de macht. A 10 jaar die de man bezig. Weet dat je productie zango. President Kong. Sana bioto een voedselzuur. Tot de dag van vandaag. Guluntu servi. Anga umeng certificaat no in exportering qua buitenland. Ik begrijp. Dat mag abi mening. Maar je vindt van dat je mek sudonai denki boom. Als hij go aba feti NDP of weet ik veel. Maar if you man nee do boom, if you de man chai, make de man goes do rustig, relax. En dat soms in gwa bangi, fi kisi fresh idee, fi kisi wan pep op baka fu kwa nya pe. Aswa model de. Fire producer even overheid na i faciliterio. Look at de nog weer volg wat nieuws. Pe mi no safa de kai de man fu laso binnenlandse houtproducenten. Maar was aan fu vereniging fu weet ik veel zo alibino de mij a vereniging of a organisatie. Maar de mij taki de sama je do sa ani anya binnenland kan de sama ipandi wan piki ponta ya fu janga de sande de wani suku money gide sama fu de sama pandi tapu grote schaal maar sana een probleem de sama na titel tapu de doti dan hoe ga jij daar staan taki je bali taki sama no protesteer maar de sama moet leverproductie fasa maar bijvoorbeeld in je binnenland die wani pan die wan aantal hectare aan ponta ja vau doen even de na titel tapadoti. Dat financieren nou kon vrij toch? En dat ja precies samen taki. Inderdaad moeten we productie gaan stimuleren. Maar hoe doe je dat als niet eens aan overheid en faciliteer jou aan boenfasie? Fire doe dat die. Maar ik denk dat je de stande na giwanta uitzenden. Maar I go erom samye taki di de taki. Meke noa manoko giu boko siking. Aba protest manifestatie. Es de mitai dat de man van regering een probleem voor de man. Dat hij de man skrekkie. Deke donderdag vorige week de man onderschat aan demonstratie. Vanaf vrijdag die de man begrijpt dat hij verschillende organisaties en dat hij de gide ondersteuning, de gide zegen na demonstratie die bij hem kon is de dat de man raken in paniek. De man raken zwaar in paniek. De man bigje do alasani. Te do aan ministerie voor volksgezondheid sevi. O sene bivi kontaki alasani. Data uzuna itapu. Want volgens mij de man voor Saint Vincent serieus betaki de doe mee na protestactie. Die massa bouders hebben go a krijgsraad. Dat moet je wantoli. Zelfs wie voor een bedrijf hebben contacten aan een afdeling voor volksgezondheid. Pe ubem handelszaken af. Adeden gewoon, deze man belu taki nee, we kunnen niet meer komen. Want deze man ook gwa woko de tapu woko. Dat idee je kope Jantje de Voorste ook al leggen uit dat je sama bem go a woko sama nom tapu do of gwa protest. Dan ben je hypocriet toch? Ja, maar hypocriet man. Je begrijpt? Maar gewoon je geef een voorbeeld. Gewoon je geef een voorbeeld voor. Sang even een pesie en tak ya doe de maugi te kijk die ding den nying jij had die ding dat a protestactie go as one fasi echt meer denk dat jij had die ding man a doe de maugi a doe jogi echt a doe jogi dus even de man bij ma daar ja vergunnen terug
Mideki dat de man bij doet dat. Echt de man bij doet dat. If de man bij man die a vergunning terug. Maar naar ik heb vago dan anosje te de man. En no dan gaan zitten de man de taki 24 je kon tawiki monde als ik het goed heb. Dat de man taki de man o pars sana konde. Wel dat die nou zo lugu taki a volk ati dai taki je doen boom. Want you ik heb politieke partij ik wou taki kaba ala sane mij do no even na kader meeting de man Bali even na ondersteuning voor politieke leiders trouwens deze even gi aan dat de man ala de districten de mij go se pisama ala de uithoeken mij se pisama chaikong alleen voor giden wan zelfbevredigend gevoel taki yes ama jause. Dus zodat die jade maide. Daarom mek ik me vinden Melvin Bouva belachelijk. Te amang taki je de man voor die holy protest demonstratie is dan de man obe abi boodschap, de man obe abi visie. Masa en abi, terema oli de kader meeting voor den die de simpai taki lau sande. Na visie de presenteer, na boodschap de gi. Sai pia boodschap de sinds ja money lasi. Daarom ik me arki ataki voor mij masa asadang. Pia boodschap de sinds te amoni lasi. Fuko giwa eerlijke sani. Because de man man tijd met dat de man verwijst me naar een persconferentie van president. Je taki 20, dat 20 tron 80, dat 80 tron 100, dat tralala. Asan ik go zo dan. Dus de man verwijst me go. De man ben lobby holy kader meeting to. Volgens mij na 2-3 weken de verder die atolifu a kasreserve bos in de man versie. De man sabi fa fu do, isap te fu yali. De man otaki de verrassing aan een taart. Je moet een hapje nemen voor een taart. Dat de man was je aan een taart in die versie. Precies zo, hij kasreserve to die bos in de man versie. Denk no sevi. Te met taki imo abi baka fu chaya konde. Denk no sevi. De man om maar vinden een geschikte kandidaat, een geschikte kandidaat voor de man poti. Ala de sande is zo itaki no poi, ai moeilijke gi voor vinden een man poti, trouwens een president se vitagi taki. Sama no wanya functie. Maar we wani poti masa approvo, taki go taki kom masa approvo se vitreken se vitoro. Arman Sunder vakbond taki ano tampu baka Arman Sunder. En daar je bankies vereniging taki. De ma informeer den taki. Atoli voor Arman Sunder naigodo. Daarna tase chatolon chene taki. Ano kisi noa officiële mededeling van president taki moet stop. Anga a voorbereiding voor de stukken voor massa Sunder. Dus inai fustan sai passa. Adat precies aan met taki. Ina dia baka fucha konde. Omdat voor de soort zijn ja me muliki givi seka. Da papa ino kaba fuchai konde. En gelijk na de man je bimi a poku fu meter set bara efi je bimi later uka dae. Pikimi na chai konde. efi bakano tanga. Ino po chai konde. Isabi. Dus me luku fu de man je bimi a poku fu meter set. Da later u dae. Masawe gi an nataki no meke de man kon boko yu fi. Meke de man no ko boko yu saka eke sa Melvin Bouva edu. Want wat hij doet is gewoon belachelijk. En man belachelijk gewoon. En ja san Jamaico leg uit. Taki mana visie, mana boodschap is de mana boodschap. De mana boodschap gi you.
Maar volk bekies een duidelijke boodschap. En u als regering, a duidelijk die ook toe. Want allow bellen in jou, tjoei, allow bellen in jou. Daarom mek ik naar de verschillende san die we doen, naar social media, dan we zenden bifi, taki je vrouw nomu komoto asiko, anga di changala. We mek hem taiju, te dom mongo se if you kisi informatie, taki de vrouw zenden de pikin guausu. Wel dat is een, gi ala den ontslag, gi ala de vrouw ontslag, Iron Lady. Gi ala de vrouw ontslag. Yeah? Take kabagi ala den ontslag. Ala de siko perestere de piki gwe eerder. Gi ala den ontslag take kaba. So hypocriet you de aina konde ya so. Maar zelf die a voorzitter voor een politieke partij, maar sa bouten ze ben gwa krijgsraad. Minister, voorzitter, assemblee. Adese eviteke voetwe wakaigo. Fika de departementen. Fika de stukken die onderteken. Meke sa malibi vertraag gewoon in ja konde. Ugo jape waka zomaar. Dat je go ondersteunen, voorzitter. Nu gaat het over het land. No, I go aba money van konde die verdwijnt. Of die you make a misbruik. Nee, dat is maar ik go op. Nee, je taki de sama nom go. Aye vrouw na ipa yuosu. Aye vrouw na baby. Aye vrouw na piking. Zo belachelijk aan hypocriet gedrag we leggen aan de dag. En je kan je soms niet voorstellen. Maar tagi taki wasan sa de ma probeer voor doen. Na gewoon de ma probeer voor meke fibo ko saka. Maar me taigi, ala de sandi de mai duya, me gi tanga siking. Ala de sandi de mai duya, me meke je begi gaduna tanga sefi. Meke ade voor 25 mei do. Es dem taigi, a protest demonstratie die holy. Na precies ek te bigi boy, e fi a kofu, e fingi links jaman, teda fingi rechts jaman, maar na kisha man, teda e lulu de man, a day voor 25 mei, da im naki de man boss de lip. En dat na precies aan met dat Theo Guayna hokje. Dat je go, dat je stem de man weg. Omdat dan, de man is maar next mo en ja konde ja. Dat je terwijl de president go aan belangrijke persconferentie. Pemi de zeker taki a overgrootste deel voor sana konde. Sidona a punt voor de sutu. Voor je zo to bibi a president o giden. Zo to vertrouwen a president o spreek uit. Zo to worden a president o taki. Fi fende bibi bakataki. Je a konde ya sanyo seka. Zo to wordt a president bio uit. Pebi o de tevreden taki. Oké, sampasa centrale bank. Uka giden man pardon. Dan wou go en de wou herstel. Maar ja president gode na was zo to boeia taki. Tamai deuren voor taki ze taki na dungu taki ama be taki. En inderdaad de alika berekenen van man. Dan bijna ino man taki na kinki en samai taki zo to sande. Ino man taki sande. Biga minot ama sefi no fustain sefi a moment sama taki sande. Meka berekenen. Duidelijke vragen stel, de man ontwijkt de vragen. Duidelijke vragen stel, de man heeft antwoord op de vragen. Zoals ze Yusuf Toli, de man na tabelangen de man dien. Da president no materia minister van Financiën taki papao. Luku no was er Yusuf Toli passa. En yuna man die de verantwoord van hipisi tolia. Inegwa no aan buitenland. Kosaka igo gos doya. Mek je hoor persconferentie. Mek je gide se maar informatie uit en treurig. Da president Jappe. Mino man niet man kwalig. Technische sanya man no sabi. Maar man die sabi ala de sani tot in je bottom. A man die sabi a man die hoor je bezig aan sani da gewoon. A man de ving a buitenland. Jij niet helikopter aan Rusland. Het een rondleiding. En dat die hoeft draad jan dat je doet. Mino sa fakong. A beta ka wiki jou kon. Kan je mi actie mi mati. Mega mi actiama. Me actiama. Even hoef ik kon. Me actiama direct. Wacht die. Mega mi actiama direct. If hoevie kom. Me actiama.
Me epama e nou ye. Ep me epama. Aksa ma mia. En dan maar musu sabi efa man konga ma usabi. Easy. Dus dat even a president be mina nge volk precies que sam taigi. Dan mag me taigi hoeven taki papa. Nee. Zit. Je gaat nergens. Waar ga je? Zit. Je gaat nergens. Isabi. Dan hoef je bij abifus. Dan voeg je tekst en uitleg naar een persconferentie. Dat tenminste president zegt: "Vi no be go te cashen de fugo bali tralala." Waar is dat? Oké, ik zal het checken. Molukenja. Isi, de mij connect me want to informatie ja. Isi, maar de technische man die moet gi a fini antwoord. Amade. I begrijp. Amano de sevi. Je begrijpt. Amano de sevi voor die tekst en uitleg. Amajanda. Edai gogo. Edai lontu. Maar president no man. Roepa man op taki papa in kosdong. Inko Clara weet ja. Maar ja. We zullen... We lopen in Tolly. We zien zo dat ik massa rumor, Maurice rumor. De waigi aan ja zo dat ik amautong anyu dikito. Anyu governor. Maurice. Amabe de directeur voor self-reliance en president commissaris a Krimbank. Dus daarna man jo skoifigo eke governor. Oké. Ja, dus met gito. Tenminste, de man dragen man voor me. Denk ik niet zeker helemaal. Maar tot zover ben je bekend. Wel, Jenny, beter je dat je next voor zonder abe stopt, toch? Maar, ja. Dus waarschijnlijk dan. Alasan voor zonder gwenya prullenbak dus Jenny. Moeten we alasani. Dus daar man, hol je bezig nou aan Maurice. Ik begrijp de maar van a bank, a bedrijfsleven, a vereniging, de bankiesvereniging dat de mij ondersteunen. Nou maar ja, zo. Maurice Roemer. Nou maar nee. Oké. Dus dus hoe moet Lukwet is aan de ontwikkeling de komende dagen. Wat betreft apotifu a governor voor a centrale bank ja zo. Unaf bel me no je, unaf bel me, uka app me. Uka app me graag. Maar stel me teleur, maar tegen te gaan sabi voor hoefdraad ko. Zo man. Oké. Goed. Dus dan uabi dati samen tegen taki no me kere magi boko siking. Maar holy tanga en kousolugu taki inderdaad om een keer kon een situatie van kon maar dat ja te ook is een regering die inderdaad de van plan voor tjai verandering kon en de capabel genoeg voor veranderen situatie met de oppositieleiders
Daarom altijd me takke ja. Ano mude, want politiek asan die de mij takape, anya politiek taki, ik van de mij bali taki, je zegt nooit nee in de politiek. Maar sa Ronnie Brunswijk kan man takke na iwo kwanga NDP en de man moet holiday a de woorden de. Leje ke van de man fu VAP de man fu perchalu hoorde, de man fu doede. Alla de man tampa walein tenminste de san die we de mai taki. De mai taki duidelijk taki. De man de eens aan haar beleid die a regering voer. Daarom meke SD tais de mi taki en tu taki. De man moet man kom bij een dat de man sudong. Dat de man meke wan gezamenlijk wan boemplan gisan aan konde. Daarna ik go taki na NDP. De man a NDP tanga sote dat die de man e kom bij een fu naki NDP po. Maar I go erom taki de man fu NDP de man e fi eke na de wawan sabi na de wawan chaya konde na de wawan poi chaya konde. Maar i fu taman de die inderdaad abia juiste adina juiste pesigi sana konde. Pero mai taki inderdaad samen umu lossing op, samen umu luku favu chai oplossing. Dat daarom ik me roep op dat vanaf nou al de mama make de keuze en voor de mij go afzonderlijk en ja verkiezing. Trouwens, eigenlijk combinatie zijn ja mamo voor wie gaan sa wet. Na de mama sudong dat de man kengi pakisi en inderdaad ja judo we zien NDP ke van de jape ik zeg maar wat hoor dat die de man over de dat 18 zetels. Dat de man vindt 18 zetels. De a presidento wan taki bravo, ik ga kon, koos don taki. Bravo moet taki gewoon taki, nee, ik heb geen behoefte. Terwijl taki, chance aan toki, kunt u komen om te praten over een eventuele coalitie? Nee meneer de president, ik heb geen behoefte. Zo ala de man moet tijgen man gewoon. Sam sanga Erko. Mino sabi, belangrijk meneer Faya. Ai. Ik heb geen behoefte. En dan de mafika ganato. Dat inomase de en toe me bige taki en taki. En din mi mofu abi sautu. Of hem din mi mofu abi suku. Sane. Maar belangrijk. En din me abi naar rechts de eind. Ja. Go taki, a voorbeeld. Stel de ma abi 18. Dat want taki, de ma lasha verkiezing. Want als je van 26 zetels naar 18 gaat, dat je lasha verkiezing. Dat want taki, a kone no tampa yu bakamo. En als verliezer, inomu wani guaini wini boto. Awan stel migi. Stel. Dus dat de man moet teke dat taki jogo zette regering. I want stel me gie, stel. Isabi. Dus stel de man vallen terug, de man holy den rustig. Want dan ben je verliezer. En ik laat die man na wasem defosi. Maar we beginnen taking de top politieke leiders, Ronnie Brunswijk, Chan Santoki, Somo, Alfaisi, Kaikon. De man sudong. Dat de man zette. Van de man zette ook. Rusland deed het. Isabi. Maar aan het verkiezen passa. Dan. Te telefonaki. Dat we longwa stoep. Of we longwa sani. Ons sudong no. Ken je pak je vertrouw u dat belangrijk. Want inderdaad, hoe wanneer dat je Kenya konde ja zo. Bika voor de man, je want man take go kwanga de man samen na service aan woorden toch. Daar zo maar daarvan ja kon. Daarom meke we roep op taki weke leiders van oppositie. Want hoe tampa u baka taki de san die we taki de kritiek die we gi na terechte kritiek en dat je eke leider je no meke u festival doen. Daarom we roep de man op en wat dat taki ja zo. You don't make your festival doen. Bika wo tampa de baka bika wanya veranderen, wanya verbeteren aini sana konde. En daarom met een breedie met tijd dat je met breedie anga sama sa Brunswijk duidelijk aan.
En wie ik heb buskonde, uwanya verandering, daarom we roep op taki. En de datum join de man van verandering kon. A verandering nou kon, even uno stem van verandering. Uwanya verandering, dus daarom massaal ondersteun. Daarom massaal stemt op de man. Voor de man tja verandering. Voor de man tja kenki kon. Maar let je geval roep op en we soja vinger. Dat de man om met jou versie fadon. En we geven maar opdracht no vanuit kind. Taki ja zo. Taki no kaba. De man sudon taki. De man fiti. De man kengi paki sei. De man sei kasani. No one telefoon om kon. Ja taki. Hey. Utaya man. We hebben geen behoefte. En zeker met taggen, met herhalen, met onderstrepen. If de man vindt minder dan 26 zetels, zijn ze verliezers. En ik heb verliezer, dan zou ik zeggen. Ik heb nu aan het bericht even. Bagelina tralala. Maar wat kost die ventilator van die man daar op plein? Zo, mino sabi. Ayo, maar hij taka promotion maar bego meke dan. Mino sabi fi abi interesse ai ni wan voor de ventilator. En hij zoekt maar even op. Maar ik kan je zeggen even de brain no. Bagili 25 mei aan op Biggie Day. Maar na 31 maart. Dat moro Biggie voor akondere nanga giden NDPS af zijn de Roy voor Scampy. Lees je wel die berichten van je apps? Ja toch? Nee, me lees je ja toch. Bagili. Goedemiddag. Sowieso press nou baliamang. Efu den tu sabi bonbon san de esete. Awia nou sabi den privé. Okay. Ja. Misika ba ikoti omen odo, maar als auto odo ikoti fusang. Ze zijn in strijd met de armoede van het volk. Ja, natuurlijk, dat jij kon gaan. En voor deze maar kon gieden problemen op. En voor deze maar kon op gieden fuka. Nee, je kon taki je kon en een massa je commodity dan. Dan berekent taki. Dan ai gezo na fide inderdaad je gi taki. Inai alikia notu voor de sama niet eens. Daarom ik hem tegen taki Melvin Bova is belachelijk aini sama ik leg uit. Taki denk sama die protesteer is de nobe abi boodschap. Wel, jij en je partij, jullie hebben ook geen boodschap aan een crisis die jij niet konde. En daarom juist, en dat dan juist sang, sama taki, dat inderdaad de man moet jij om een keer 25 mei dat de man stemmen weg. Want jullie hebben geen antwoord die een crisissituatie. Je begrijpt. Dus dat weet ik en dan inderdaad hij zo ik de man effectief a probleem voor de sama ik bijna aan tanga de sama mtaina a probleem aan tanga de sama no mutaki de sama na no to of sa de man wantaki. Maar goed, kogo na gesprek die be abianga Wendel Asadang na parlementariër gi NDP ai ni Brokopondo. En met de manfa ama isi atoli want isi alla den NDP toppers die lobby takisani. Wat moet ik eerlijk? Mi probeer bel Amsat Abdul. Amanai neem op. Mi probeer bel Melvin Bova. Amanai neem op. Mi denk je ama automatische SMS Sani die reageert kan de amamisha gesprek. Tak jij in een meeting en bel zo snel als mogelijk terug.
Je begrijpt? Maar let je van Taigi. Die. En voor Bakadan bede. De mauli kader meeting. En voor meer sama. Het taki om en zo te sani. Van. Weet ik veel. Die janga dati. Volgens mij ja money 790 miljoen bede. Kader meeting Bali. Krijgsraad ego. Kader meeting Bali. Olifende. Kader meeting Bali. Oh, des matai mitaki hoefdraad kon. Oké. Nee, dat weten we dat gaan maar jij konde. Want en man bij man van nodig zo als we dat hadden begrepen. Dus we no sabi voor OM kaya man kaba. Maar hoefdraad door. Dus dat is mijn kader miete. Ze pide se maar nyala de district kon. Wij bari van de kader. Wat man zegt, meer hier man taki. Trans, wa man bet tegen weet toch. De man hoor die se voor de gek. Want if we are simpa se bisa mai chai konzo. En dan sama je do, maar mi wan taigi taki na yude wani giboko sikito. So bun fa de bigi chakisi. Na yude wani giboko siki. Maar dat die moet je tanga voor zo denk taki. A werkelijkheid. Na die day na 25 mei. Je begrijpt. Dan was hij. Want de man bali kaders daar la so tu sama di poikong. Ta mai taki de pai sama. Mino sabi. Ja, sa de mai taki ta pa strati. Ah, wel langer wes dat de mai zet op bus in en de man of fistif en toe de mai takje en toe. Maar alleen dan vraag de of inderdaad naar kaders jappe en ook toe if de oli kader met een pen kengi pakisi. If na so ibe holi a bigi want me bedoel kader met de informatie die dat strategie bepaal. Maar is meer informatie bij inkomst daarom ik hem tegen de mataki gimme. We kan kader met hem, maar sami met hem kan. Because se bisa van era en verre jij koto. En we die informatie, en zei dat informatie. Ik ga ervan uit, wanneer we praten over kaders, dan gaan we van gedachten wisselen. Kader 1 chai kon, kader 2 chai insteek, dat weet ik wel een passie. Maar ze hadden mij gewoon informatie, ze zeggen een massa meeting. Daarom ik hem taki de mij holiday save voor de gek. Maar oké, ja, de maar goed terecht voor de FIFA holiday save voor de gek. Maar you know moet ik een boko sikina azande. Meka de maar holiday save voor de gek. Meka de maar holiday save voor de gek. Dat is nou moet je boko sikina. Alleen je kan van legi baling sloten. Taki bravo e Belgwa Leonsberg. Na fugi you boko siking. Fu meka you twijfel aan ni bravo. Maar mim tagi, me tagi tide. Mi tegen fu mi. Ramala mai taki. Ama wa legi balim tagi kato. Dus dat te was aan de, dat is koivi microfoon op o jaman. Da ama ko klinko hol api. Ama legi balim mi tagi. Isi? Dus de man zo sai. Wantrouwen. Ayumindi. De man zo sai wantrouwen. Zo. Meke fuyufi bo kosiking. En zo dat hij maar ide. Ara de ite de maar op. Go lezen van je pepere news. Rema uski vitaki. Massa no bede onafhankelijkheidsplein is de. Dan moet je toch. Bijna. Ik heb nog takjes aan one takje. Maar alleen voor mij one. Echt, dan moet je een kip zonder kop zijn voor Bibia Sande. Maar de mannen met tijgen bewust dat de maar de bezig doen. De maar één voor zij wantrouwen tussen jou en je leider. Of voor zij wantrouwen binnen de oppositie. Dat de maar takje de lauw Sande. Maar Holy Bibi, abi vertrouwen, hij niet de taalleiders, ja kon de abi ook toe. Omdat de Mabia Baka ook toe gezamenlijk voor Mantia kon de ja zo. Voor Mantia verbetering kwa ja kon de. Maar met jou gona a Tori.
Anga wendel asadang dim takangen dim manting. En dan wodaya gesprek Gio. Bala Gilna sa ay gosaf safi. Ay, simpanya konde, gua 25 mei 2020. Choluku den actuele zaken, ko begina a pisitoli fu a caste reserve. Fa you eke politiki man, eluku a pisitoli de a economis situatie fa konde no de. No, luku, aman kom taki elas alasek tekison saide, efu dati no belja afspraak samen de meke, da afu feli. Taki ma dewe takiasan derde la. Saide takin derde la. Amoni na den sama moni beja bank, yeto? En da a bank, den bank poti amoni na centrale bank. Dat wordt dat je money die nou, money staat de bank nobio gebruikt direct. Enkele afande de soort dat je kan reserve in holia money in geval hoe sabi dan pas in Amerika wat het pas aan de crisis, economische crisis, omdat dan pas de bank geleningen als een mamofu zodat de abia dekking. Ja. En dan Julius Bank ya vi horen aan reserve awam si taki mocht het taki dessa ma cosa che alla dessa ma cosa che money in un parle moment ya wa probleem voorkom dati galanti a centrale bank mama bank usana ya taki poti wa money ape in geval zo'n situatie komt maar afspraak ben ik dat je money de ben gebruikt ik kan beleggen money wat money aan een money de bank de kan go teke de da de fano du de go teke wan na antal ya li ko chamoni ape wat is sabot es afspraak nek taki centrale bank kan beleggen money dat tot taki de kan beleggen na buitenlandse instellingen die abi wa boending taki de mataki a rating dan dat kan no zomaar pesi yogo pocha yogo beleggen money de fuka meke money dat tot kan no money di de bank be abi direct fano du maar kofi kadati dati no da afspraak conform pas aan niveau ko de a sampasa meke goso na simi ne ma lekki duidelijk uit maar ago fout na pe kabataki amoni gebruik hoe amoni gebruik interventie amoni gebruik voor pai wat de schulden bij zijn ja buitenland en onbegrijpelijk dat je na eigenlijk na voor Afghanistan dus militair umbaka taki centrale bank kwam een statement taki amoni depoti samen aan centrale bank moet die reserve voor akkonde. Dus waardoor eigenlijk als wakong taki a bank guanya money. Dat de familie is een statement voor centrale bank. Maar in een allemaal voor veel situatie wat moet dat voor je? Maar dat je aan taki ikataki de internationale reserves ke fadegi anda beina de kaba bika efu ya bi money sai de ngwenya money fatawa ja pocha yo filu kuje no kijk kan uno mustellen zo maar les van lekker ik abede wa money san kan de bank in de bo gebruik direct dat de abi van do direct voor kwang daarom ik de potena pe reserve omdat de mijn holy ook toelas internationale reserve de mijn holy ook toe SRD reserve en dat die na amoni sang ube fini a 7%. Dus centrale bank be doen gide man taki de moli was over na moni nape maar extra reserve nape en dat die de centrale bank be gide man rente dat die na SRD voor beka set uit voor sama beka fini 7% lening voor beka meke die oso. Apisi kaya la uit ja zo eigenlijk mimu wetaking maar bijna miamang go na piscina pe inside eigenlijk guarde autoriteiten wanneer niet akwasan ya da deso da me poti me begrijp me of me holiday sama voor de gek dus apisi sai dat internationale reserve da du fa connaissez da demo da daarom ik de mag gebruik du voor deze sama minimum staffing en da au fu fele voor takwasan dan ano deso ja io che politici man je neema regering kwale kaini di situ. No, kijk, me taki ete, sampasa me kya goso, me amataki no de ma, alleen maar taki, efu dati no bedia afspraak, na ay lastig pikiso. Je toch? Taki ipli a handeling nape, maar dat is conform sa ulisi, sa uye, nang
Dat is de bedoeling voor ammonie. Los even kan je afspraak dat de meken aan de banken dat je min of sabi. Zo, maar conform zou je daar. Dat is nog bij de atoli. Maar het is gebeurd. Hoe zit dat hier de afgelopen tijd? Het is belangrijke zijn van de PC, kookajang bijvoorbeeld aardoliefonds, dan je partij, jullie kader, meeting, committee, strafproces tegen een voorzitter, jullie kader, meeting. Wat kader, meeting, kon het economische crisis, a centrale bank? Kijk, ik ga je halen punten aan. Sowieso, dit moest toch, omdat is die haal aan takja zo. Dus sowieso zeker wat die voorstel eindigen als even nou, hoe takje about de issues die en PAD. Ik denk dat dit takje even in de PC kaba, hij in verschillende fases, hij in verschillende PC malefeit takje, hij niet beginnen dan aan of in de plaats zitten. Maar als goed democraat, ja, die informeer juist maar die partij van Asanigo en zij de Mekiagoso. Wat doe je voor de PC op zo'n grote schaal? Nou, kijk, je actie was eigenlijk alleen in bepaalde laat niet dus. Maar ik daarnaast toe van leiding. Maar ik denk dat ik van sowieso zo'n belangrijk issue, dan ruimte er wel voor zoals aan de plaats, ja. Wij kijken aan tegen een protestdemonstratie, is die delen voor een gemeenschap, protesteert tegen een beleid, je hebt begrip die. Nou, kijk, sowieso, ja, begrip, iedereen wil liever een democratisch konde en ja, man, stop samen voor een protesteer. Echt, dat is mijn ziet dat ik een bepaalde sanidee. En die mag je gevoelens komen. Het is wel een signaal naar de regering toe dat ik samen abi problemen. En de regering noemt sluiten dat we, maar kijk, hoe na voor 25 mei de lichtje bakado, want wat je hier dan regering moet wauw dan die zie. Ik bedoel van attende ook visie dus eigenlijk met denk dat ik kan wat moment af. Nou, bevolking het takkie. Maar iedereen al afvallig kiezen of wat delen van afvallig kiezen sama. Vooraanstaande kiezen voor een protestdemonstratie. Nou, iedereen democratisch goed recht in om spreken tegen. Maar ik denk dat het is aan ons voor Luku Efusani Edu Aïnia Konde en Anego Lefouwe Taki niet onefadin al 100 was gewoon expres, maar om Luku ook toe deze maar die zaak na hè. Dat bevolking moest Luku wel. Er keren abem moeilijkheid, ik heb moeite voor het systeem, maar sama de man die drijft goed. Je toch? Sama die importeert staan en adem pesi die akkoord se gualok toe. Je toch? Hoewel er geen natatie is probeer voor het aan waka, maar ja, bieden karakter altijd sa probeer voor. De man altijd de man takke de man bij een status quo, voor de BD, de nogal lashing, dat de man doet alles aan die voor kan tapa niet voor dat. Dus dat omloop ook de samenleving. Las van alle regering kan maken wat mistik, die kan maken wat fout, maar van we 4 weken staan man. Je toch? Dat is belangrijk. Van wie viel ik sana man. Want soms zie je op de haverklap ik sana maar longo internationale organisaties go me konde ya zwaar. En met de densiteit na fase de asuwa ni kaya konde ya kwanga fisi. Je toch? Dus met taking inomas op no maar voor no protester, voor no kwado, regering moest vangen signalis op en echt go konde tapu na de nodig voor afvallen. Allow na dala van nodig. Eigenlijk wordt dat keer society met wat dala van nodig voor bijzijn ja konde. Bijna una dala van nodig dat je ook doze konde of de sama de bijzijn ja doze konde yo abi dala van nodig. Maar het is na regering die alawi ekomana was aan die voet die. Awasan di pas jaren kabataki weer laten zien. Taki ala soort money we gebruiken voor de business en ja konde ja. Waarvan eigenlijk aan SAD moest de business. En if alles aan mij zo qua SAD, dan sowieso dat je een probleem daar. En tama het drijft akkoord van SAD Guatapu, je toch? Of adala de valuta Guatapu om voor potje regering aan die discredit. Je toch? Of dat ik bij pas aan de tinta pasada, maar nooit abe koso dat je vanaf dag in jaar regering als je doet. Hoe jij in je parlement dan constant aanvallen. U moest begrijpen, want pisi taki me de sama taki ya yeleni regering na sosolenya yeleni atu maar ala usabi toch dat in een bepaald moment te je osu if je verdien vies kolu in een bepaald moment nee ik kost je dan de woko
Daarbij na je inkomen kon daar contract wat daar voorbeeld. Maar je kosten voor je in je zo'n 5 kolo eten. Dan moet je zo zeggen, je bent van die 5 kolo, je kosten voor daar je zo'n 5 kolo. Je toch, maar op is moment nee, je kon niet werkloos. Je toch? Maar je kosten voor daar je zo'n 5 kolo eten, maar kan niet je contact daar. Dat van jou doen voor vervanging op. Je zoekt wel mogelijkheid voor vervanging op, toch voor lening voor vervanging op. En ik denk dat je eindelijk is dat je arresteren doet voor akonde ano dai tapo. Juist op het moment die arresteren gooi je natuurlijk de vaste sural kobe. Sural kobe betekent adala sampai komen te vanuit sural kobe betekent een wezenlijk deel voor aan. Nee, maar regeren naar vooruit zien ook te toch? Ja, was niet naar pas apro one day toch? Nee, was niet pas apro one day ya tu, maar je begrijpt dat je ja doang wawan situatie en sanang wie nou proses produseren tulante te changano kan daai fawani kan takengo fawani afara sta faweseli den real material sa de mai ontken if I go to if una bauxite if una olie nou ko se producera olie da wador e hala kapisi da mo gampisi mo ni na iguemo maar toch we voor olie in ete je toch waardoor eigenlijk wapisimoni valuta ego na tonta do se konem bij desani dus wat is het we seli wala losani nalolo producten zou je produceren dus even we seli maar dat in bij een modi dat wat is even voor werk hij niet kon waardoor aan hij boek op hij niet kon waarif go bij you say seli you product saya die de grondstoffen daar staan die de mij bekeng usafa ego to kai modi tin bij een baka en dat je kies zo weinig dala valuta do se konem money voor bij dus wat de belangrijke oplossing eigenlijk na a import vervangen ons goroko ala ukampandi ala ukantumasani dus misschien kan de regering ons goluko na fafu ons stimuleer a eigen productie waardoor boem furusani zou we importeren uka vervangen want daarna dat je den dalai goe dat je dalai goe waardoor bepaalde sani zou we bij unafu bij mausi omdat alles uit sandi potjanya konde ya doti ego ja. Masa Wendel asadang voor gue awahita pisitoli before sluit af. Vorig jaar wang go to man ko last libi we sino no taki rechtszaak de eindjatoli de man die be doe aan vernieling verdachte de man behandel de zaak voor de man. Maar teken no wa je duidelijkheid aba optreden voor sko to efu abe de van de binnen wet en regel. Ja? Correct, voor je gebruik vuurwapengeweld. Oké, kijk, dus dat na eigenlijk na we go back na justitie o regering de na was regering probeer voor charges kom. Dus as aan moes geen beloop na pe a familie na regering moes man probeer voor konder uit sampasa af. Galanti moes man tot zekere hoogte moes man die aan sampasa. Je toch? Niemand, no was man, no mino din tak war regering sa wande da wan kiem bolgo gewoon onschuldig. Maar was aan die passa. Je toch? En aan opsabung. Lek feit dat je dus, het is eigenlijk nou een oproep bijna kan je van voetjaars uit naar de autoriteiten werkelijk voor kan die samenleving zo niet, afamie, openheid van zaken van asanigsa. Je toch? Atapisi, weet dat je de man van Nielsen, ik begrijp dat emoties een rol, maar dat nog in voor reken je naar te naar dat je sandia naar je nog kan van niet en wie zou bevinden je nog toch in de macht van niet te gaan. Je toch? Op zo'n schaal, want was er niet pas we begrijpen de emoties gopen waarom. Je toch? Maar kan je sowieso bij me moesten we daar zijn? Oké, dat is nog van belang. Het is fout gegaan wat daar is die plaatsgevonden. En dan ben je passa, maar passa. Dus voor jou zo uit weer op de autoriteiten waar nodig. Pedeman man vinden boven de tangen nu. Maar pedeman die dat ik kan bij naar samenleving en ook naar familie. Dat je voor alles maar de toch gerust sampassa voor afijne affinity en jatolia sampassa na die na pe vaadu contact ya bala la shelibi tap so fasi na akose voor nu I am good. Oké, gantang si masa Wendel asadang voor een moment die takyango. U de welkom bala. Problema de zolang was aan de u bereid altijd voor jou bijdragen en eigenlijk voor apisia uit hoe jij niet verkiezingsiali me winsi ala sana o jani wanyu yali ma o holi wede ke mus connecti o holi wede o chao se na fasi ainde things sai ko ya inde de ya so o jani wa ko ne o wana ko cha ko ne wa ris de sama nga tawa so o poti pakse o se te po so foto e po então a laatste vraag is schieten ai niet meer de je kon aan kandidatenlijst maken ai niet brokopondo. Alasani sa you do je denkt dat je iedereen maar na abofal ke e bepaal maar ook te kon lijst tapu na aparte abi a voorrecht na pe bepaal e fu eko
Maar als mensen zeiden graag, Ibiwanishi, ruimte dat hij terug, maar het is de partij. Maar je niet wel. Nou, if actually, ja, als mensen zeggen van ik probeer te doen een job, misschien niet aan de vriendschap aan iedereen, maar ik probeer te doen een job en ik denk dat ik het niet zo heb gedaan, maar het is de partij en de samenleving die, want de partij kan pot in lijst, maar de mensen moeten ook achter je staan. Je toch? Dat is ook de meest belangrijke wel. En hoe noemt dat voor eigen? Je moet je bereiken je kansen, in de nuchter. Je toch? En in Sabien ook toe. In hoeverre is het mogelijk of niet? Maar stel dat je, weet dat je zo, aan de partij heb je een recht naar voor bepaald. Maar bijvoorbeeld je mede ook toe aan een PC, heeft de wanneer je aan de moest stemmen. Dus dat speelt ook naar partij. Die heeft ik besluit uiteindelijk samen de kandidaat. Dus dat laat ik aan de leiding over en de organisatie van de partij. Abu masa asal ada otakje. Oké, dat ben je gesprek. Dimbe abjanga Wendel Asadang, aba parlementariër gi RDP ja district Brokopondo. Nou, mij meen een flexie, maar isi. Dus, mij mantaki. En hier van mijn pikkie dus adina a leiding van partij mantaki. Dat de man, afitifu de man go informeer den toe, maar teken nou papa de man bali kader mite moye. Wasabi fu na hebi disi hebi gideng. Mekere no kaya kader meeting, maar waye kader meeting bali mo. Wabase de ko ya so bagili NDP na kader ye. We oho. We fu de somme sama je fu ozer de te ma bali kader meeting. Mino ma de eensanga ma ya man. Om men kader meeting de ma uli. De ma ispang ozer to. En fai kata kita kire mana kader. Man, dat je de man aankader. Asoso, puntjes, asadan, etaki de bagili. 10 jaar regeren niet eens een productiebedrijf, alleen maar lenen. En toen, Abigisma bel me vanuit Evram, tijdens middag. Abigisma, dat kan nog de eens aan asadan. Bagili me de eens aan asadan, jama de etaki de je. Fayo leni money, dat je na woko, dan ga je payeng. Natuurlijk, een vrouw maakt een statement. A bigis maar voor Evram maakt een statement op je. Wat een statement? Wat if je niet ook inderdaad fire pa money bakken. Maar dan had hij een voorbeeld ja dan gitu. If je laat zien ook in die huishouden dus daar voor alleen niet voor daar huishouden, maar dan fire pa monitor. En dat is een probleem zou ze doen niet. Dus een vrouw taki, bagi die me de eens aan san jammer de taki de. Me de eens aan sefi. Fina ook dat fire pa. No, maar me lafu. Maar abigisma abileti. Toch? Abigisma abileti. Abel me net. Abel me tapu 485-871. Abel me. Dus mi be daar aan vast dan. Dus dat me niet op. Easy. Dus dat hij met dat even mij bel. Komoto, maar no de ensanga so tu taki jama de taki de. Bika, kan taki i lasi woko da yo go leni money, maar na woko te da fire pa man. Asma make one statement. Ta statement dan make. Bagili, wat die man Wendel zegt is rommel. Asogi. Verdedigen van zijn partij. Het systeem stand te houden. Als je als regering niet faciliteert, kan je ook niet produceren. Dat van 5 cent huishouden en dan gaan lenen omdat je geen werk hebt, is scooterwals. Geen productie is geen inkomen. Klaar daar. Maar jij, Bagili, luister maar, je stelt je niet kritisch op. Maar wat ik bedoel mij, stel me kritisch op. Me stel de vragen toch. Sambem doe mo zo. Iwani toch. Dus, iwani min kwali ang asadang. Kwali iwani kwali ang asadang. Me ak jama een vraag toch. Me ak jama een vraag ook doordat je regeren is ook vooruitzien toch.
Mino kata igi mi taki fudi ina money mo dan yogole ni money. Maar ik ben sabi taki toen tussen 2010 en 2015 judo meer dan 1 miljard aina staatskas 1 miljard Amerikan dollar. Da ik ben masi taki de tuya di je kong sabe si a go to prijs ya au saka da osumu kibisa ni potja wanse. Dus je kan niet zeggen dat ik niet kritisch ben geweest. Mina ukwala azada nee, mina ukwala manen toriagi aletje ke fadi aliki mi stella ma vra en yeta ke antwoord jamangi antwoord van manoma seke you na goslar I sta vast you na sita bever abama seke you nga antwoord jamangi dat ina sai poa ini bueno kata kimi no kritisch mi stella vraag kwali dat mi no kwali nga asada asada heeft geen enkele tastbare dingen in Brokopondo gedaan. Bagili, die dame heeft toch gelijk. Ja, nou, inderdaad. Nam si taki wati bigi bon. Ja, dame bi gelijk, ja. Inderdaad, vina woko ja, man pai leinen toch. Dus dan, je go leni monitera hier sa mai konfoya jos. Asadang je kan niet klakkeloos geld gebruiken en uiteindelijk geld overal zitten lenen. Oké. Deze maatje bon. Dus wat je bon en deze aan duwe bigjes en de kon. En ben we kosi no aan me daar je kosi. Want mi nou lezen dem tegen dat ik jou kosi. Mi nou lezen de sani eigen uitzending voor kosi. Je mag geen menen, je mag scherp zijn. Voor mij haarscherp je mag de. Maar we kosi. En mi nou lezen de kosi pisi. De tabumbu pisi me teke dat me lezen den. Want inderdaad hoe mening en hoe mening tel je ook toe aan die kindaki. Bika je na kindaki we taki. Hoe 8 minuten voor 2:30. Mi beloof je taki mi odaya poku fu meter set. Piki mi atacha konde. Toch? Omdat we zitten sa NDP regeren en zo ja. Dat de man apoye bala. Wisi se viu be wan taki go. Taki kon. Maar de ma apoye. Dus zo daar heb ik voor meter set ter afsluiting van het programma. En dan baka dat hier kisha tune direct. Ja? En dan tamau dia baka na vegete even wan sandika contact toe 8925 148 8925 148 of 8788 547 8788547 en tamada herhalen van programma ja TV wapi stem voor jou. En dan vergeet ata programma voor SD de man de bezig gaan eten zodra de man kaba en oefenja ruimte dan natuurlijk wo tjai dat hij ook tot TV. Ja, nogmaals over onschuldiging van ongerief naar Bijana en dat hij dan gewoon een technische fout die de mij probeert voor los op. Goed, dan abi wa mooi die bakana ja to de woko geniet ving en wees voorzichtig en isayo do. Ja, so lobby en mitegi kabati dia bosko bufu tidebede no fi boko saka en yala de sandi de mawan taki de mawani itikong de mawan chai gozo inon fi boko saka im holi tampo a peide en sabitaki umuja ondersteuning awan pezi. En umuja ondersteuning zodat uka tampu tanga, zodat uka abi akakiti amachti voor hali a ontwikkeling, met name voor Busi Konde en natuurlijk ook toe a algemene ontwikkeling aini na Konde sana. So lobby giyu wisipede. Ja? En chai se fileti. En geniet van bakan namo fawe. Ja? Sana ude, ready? Kishu se kona wambaka man. Embali kredi. Luku de trumu. Manana tanga sopi. Manaka luku de garu de kari di kusiki tola de tapu. Yeah.
va de vanyai, va de buya.